Hij poging. Hoe heet dat? Hoe heet dat? Ja! 2 minuten klaar, Helaas! Wat in de krol. We volgen terug naar de winkel. Action! Oh joh, ik weet ja, goed. Wat voor maal doen? Oh joh, dat is in ogen. Oh, dat doen we maken we zo. Dit nummer gaat even wat Stefan zijn beeldtop mag nummer uit. Ja.